zenuwachtig zijn. Dat mag voor deze zware, loeizware rit zelfs. 120 kilometer, 17 hellingen in totaal. 4 keer de Kouberg, maar ook de IJzerbosweg, de Loorberg, de Keutenberg, de Bemelenberg en de Geulemerberg. En tja, zo kan de dag ook beginnen voor de klassementsleidster. Deze Chantal Blaak. Een klein probleem met het kaderplaatje, zo lijkt het. Maar in de neutralisatie geen enkel probleem. Daar mag het nog allemaal gebeuren. De hemel dreigt weer open te gaan, want er is al zoveel regen gevallen. En iedereen vreest een beetje die regen. Toch niet Chantal Blaak, zij houdt van zware omstandigheden. Voorbij de molen in Beek, een nog compact peloton, iets wat in elkaar gedoken zelfs. Alsof ze allemaal wat beschutting zoeken bij elkaar. Afdaling dan richting Geulem. Met een kopgroep met een interessant tenue, want daar zit inderdaad de wereldkampioene bij. Verder Emmy Pieters, Amanda Pratt, Winanda Spoor, Roxanne Kneteman, Anoushka Koster, Cecchini en dus deze Lizzie Armitstedt. Een vooruitgeschoven meesterknecht, zo mogen we haar wel noemen. Niet in staat om deze ronde te winnen, maar ze kan klimmen als een van de beste en is dus vandaag vooral adjudant om de eindzege op te eisen. Zie hier en luister vooral ook naar de wind. Op de Loorberg nog maar eens duidelijk hoe zwaar deze rit van vandaag is. Door de regen, door weer en wind letterlijk op een loodzwaar parcours. Armitstedt lijkt zich goed op haar gemak te voelen. Ook als we boven komen bij het monument ter nagedachtenis aan Jean Nelissen op de Gulperberg. Die kopgroep dus van 8 dames blijven goed bij elkaar. Ook hier op de Kruisberg. Cecchini krijgt de bidon aangereikt. Armitstedt erachter. In het geel Roxanne Kneteman. Iedereen lijkt rustig en relaxed. Maar dan wordt die kopgroep ineens wat groter. In de afdaling van de Fromberg. En hey, op weg naar de Keutenbergen staat het oranje tenue door de bladeren heen. Daar zien we er. Chantal Blaak. Ook zij heeft de sprong gewaagd naar die kopgroep. Laten we het nu maar noemen de groep der favorieten. Want ook Van der Breggen is daarbij. Blaak dus. Ellen van Dijk zit er ook bij. Canuel zit erbij. En dus hier met nummer 32 de klassementsleidster Chantal Blaak. Eén dame is daar dan weer uit weggesprongen. Roxanne Kneteman heeft er zin in vandaag en krijgt tips van Koos Moerenhout. Wat nodig? Geweldige wedstrijd, man. Een geweldige wedstrijd, zegt Moerenhout. En doe maar een jelletje is dan de tip en de vraag van Kneteman op de Geulemerberg. Want die energie heeft ze nog wel nodig. Een uitputtingsslag. Dan een opvallend gezicht die gaat aansluiten bij onder andere Kneteman. Esther van Veen namens de regiogroep Zuid-Holland. Dit is Rianne Marcus van Liv Plantour. Reed vorig jaar nog voor Parkhotel en heeft de sprong naar die ploeg gemaakt. Dit drietal krijgt ruimte. Maar heel even maar, want de motor daarachter is Lizzie Armitstedt. De motor van de grote groep der favorieten. De super-adjudant is ook van Boels Dolmans en van deze in het oranje Chantal Blaak. In haar wiel de Nederlandse kampioene Anoushka Koster. Maar vooral dus voor Chantal Blaak een heerlijke dag. Ja, het is ongelooflijk zwaar voor haar, maar voor het hele peloton. Maar wat wil je als je ploeg zich zo voor jou opoffert? Blaak dus in een zetel op weg naar de laatste beklimming van de Kouberg. Onder aanvoering van die regenboogtrui. De motor van de grote groep, Lizzie Armitstedt. Daarvoor dus nog altijd Rianne Marcus en ook Roxanne Kneteman. Maar daar is de motor weer. De motor heeft het gat dichtgereden. Want eigenlijk duldt ze geen tegenspraak. Boels Dolmans zal en moet deze ronde op de naam schrijven. En Armitstedt opnieuw zeer attent. Dus gaan we klimmen op de Kouberg voor de allerlaatste meters. Op weg naar de finale. Hier is Chantal Blaak in het oranje. Knokkend voor iedere meter, voor iedere seconde. Ze mag niet veel verliezen. Daarvoor rijdt haar grootste concurrente, nota bene haar ploeggenote Ellen van Dijk. Daar is ze. Maar Blaak gaat het redden. Blijft net binnen de marge en wint de Boels Rental Ladies Tour het algemeen klassement. Dus dagzege net hier buiten beeld voor Kasia Niewiadoma. Boels Dolmans is tevreden. Ze hebben de race gewonnen. Mede dankzij
Geweldig beulswerk van een wereldkampioene, deze Lizzie Armitstead. Blaak hier rechts, eindwinnares van de Ladies Tour. Dagzegen naar Nivea Doma, maar wat zijn ze er blij mee.